Half. Zie je? Doe dan. Zijn man dus niet meer. Ze heeft een klein stukje gegeten, dat heeft ze gelijk opgegeten naar achteren. Ja, het gebaar wat je moet doen als de moeder eraan komt zo. Nee, dat hoeft ze bijna niet eens hoor, want als ze honger heeft, die vreet ze meteen op. Ja? Ja, heb ik al door. Nee, nou heb je een stokje. Oké, weer knorren. Een kwartier later ben je weer in de beurt.